Hey, welcome. This is the energy vibration lesson for the week, and it is de Ramjaardag. Als je was geboren 24 maart tot en met 30 maart, het is de week van je verjaardag en jullie krijgen de raad van fortune voor this year. Dus this is the year 2019 lezen voor jullie. Dat is geboren van 24 maart tot en met 30 maart. Dames en heren, ik moet best wel zeggen, het is een positieve year voor jullie. Maar het is meer een year van verandering en je neemt weg dingen uit je leven. Oké? Nou, voor de mensen die is op 24 maart is geboren. En this year heb je heel veel energies en dingen mee te maken met low energy mensen. Oké? Dus als je bent op 24 maart geboren, je heeft een probleem in deze year met low energy mensen. En dit is met ego-based mensen. Oké? En deze ego-based mensen hebben mee te maken met je werk op je werk. Oké? Dus daar kan situatie mee te maken met je werk in this year. En ik ken, jij bent with the ego base of andere speel the ego base around you. Okay? And this is the energy van de ram. This is the energy van de dove and the energy van de ram. Now, met de andere situatie around the energy as hij upright is niet zo goed. It is so it says voor jullie dat is geboren op 24 de situatie met de financiële situatie is een beetje in een rare situatie met werk, situatie met een nieuw start, met de financiële situatie. Is een beetje in een rare en dat komt door low energy mensen. Oké? Dus wees voorzichtig daar dat jullie krijgen deze energie waar je hebt mee te maken met low energy mensen. This is the energy van de ram. And it is so it says jullie zit echt je karma om te werken in this year. Als we bekijken de mensen die is op 25 maart is geboren, het is een zeer positieve year. Het is een year waar de energie van de nurturing. En dit is een yes year. Als je wil een nieuwe auto, een nieuwe auto kan kopen, een nieuw huis kan kopen, een nieuwe studie kan maken, een nieuwe reis kan doen, een nieuwe mobiles in je huis kan doen. Ja, het is een ja. Oké? Sommige van jullie moeten best wel een beslissing gaan maken. En ik kan een beslissing te maken als je wil ouders worden, als je wil kinderen krijgen, dat soort dingen. En sommige van jullie hebben tijd om even een situatie in balance te brengen met je emotional unbalance, oké? En je gaat even je emotional kant even balanceren uit, oké? Dus als je bekijkt deze twee energy is best wel goed, omdat als je financiële situatie en als je maakt de beslissing om een betere beslissing voor je financial world, je gaat even zien positief opleiding van energy in je leven komen. En dit is best wel positief. En dit is soms waarom soms lees ik elke keer kaart en soms niet vanwege doordat elke keer kaart carry hetzelfde energies en er is niks mis mee. Want als een kaart is slecht, het is gewoon slecht in het upright. Als het is in het elke keer het is gewoon nog steeds slecht. Maar this is good. Het is een positive year. Voor mensen dat wil nieuwe mobiles, nieuwe situatie in je leven. Het is een positive year. Voor de mensen dat was geboren 26, het is een positive year voor jullie. Met mensen in de macht. Jij kan ook een machtige positie krijgen. Jij kan ook jij kan ook hoe zeg je dat nou? Een promotie krijgen. Maar de stability
komt best wel voor jou. Oké, there's nieuws over deze soort situatie. Dus als je hebt problemen, there is nieuws met deze soort situatie in je leven. En je gaat het even zien dat het gaat komen op in een positieve manier. De nieuws over, als het mensen van de macht, als je mensen van de overheid, of whatever de situatie is goed. Sommige mensen nemen tijd om, it's a year van, je neemt in, je connect met jezelf. En je gaat even jezelf even proberen om te vinden naar moeilijke tijd dat is achter de rug. Oké? Maar this is a positive energy. De energie van de emperor is positive omdat het is ook jullie energie. Dus het is een goed year voor jullie mensen dat is geboren 26 maart. Oké? Als we kijken de mensen 27 maart, this is ook een positive energy. Veel mensen weten niet dat this is positive, maar het is echt goed. Het is your mighty I am present self. Kom op en die gaat, zoals die laat je met nieuw innerlijke wijsheid. Oké? Zoals kom op en laat je met nieuw innerlijke wijsheid. En dat ga je helpen om vooruit in de leven om te gaan. Als sommige van jullie had wat conflicten, de conflict is nou over. Omdat je zit te realiseren en je krijgt veel meer innerlijke wijsheid over een situatie. En nou de conflict is over en je wensen en droom gaat in vervulling in this year. Dus heel veel van jullie krijgen de vervulling van je wensen en droom in this year. En dat is best wel positief. Oké? Ja. Als we bekijken de mensen die is geboren op 28 is een nieuwe start, is een nieuw year, een nieuwe start. Sommige van jullie gaat echt op een nieuwe pad in je leven. Dit is een tijd waar je gaat bewandelen. Je gaat op een nieuwe pad gaan bewandelen. Ik ken in je carrière, ik ken in relatie, ik ken met de familie, ik ken je weglopen van de familie om even op zoek naar je zielfamilie. Dat is je verlaat je bloodline en op zoek naar je zielfamilie. Maar je bent op zoek naar iets in this year. En je gaat het best wel vinden. Sommige van jullie gaat even tegenkomen die koningin van de bochel. En de koningin van de bochel is een visgreep of een scorpionetje man. Nou, sommige van jullie, je kan je rug achterlaten of je rug draaien naar je vader. En je bent op zoek naar een relatie of iets beter. Of je kunt dat je gaat je rug terugdraaien naar een relatie. En je gaat op zoek naar een nieuwe relatie. En dat soort dingen. Maar sommige van jullie kunnen towards. Je gaat op een nieuwe start. En je gaat in een nieuwe start met deze man. En deze man is een visgreep of scorpionetje. En deze man gaat nieuwe door open voor jou. Je hebt de energie van the world. Je hebt de energie van the world. En die gaat best wel een nieuwe door voor jou gaan openmaken. En dit is best wel goed. Mooi. Voor de mensen die is geboren op 29 maart. Je hebt de energie van de dood. En de energie van de dood is hier. Een eind komt na een situatie. En je gaat besluiten om een nieuwe pad in je leven om te gaan. Oké? Dus een eind komt na een situatie in je leven. En je bent daar dankbaar en zeer dankbaar om deze situatie te beëindigen. En je gaat echt op een nieuwe pad in je leven. En met sommige van jullie, je gaat overkomen een nadere situatie, een nadere tijd in je leven. Dit in de jaar 2009 gaat tot een eind komen en je krijgt een nieuwe start. Voor sommige van jullie gaat gebruiken de communicatie om even een conflict tot een eind te brengen. Je gaat even met de communicatie om even een conflict tot een eind te brengen. Oké? En de mensen die is geboren op 30 maart, je moet innerlijke sterke zoeken in je leven. Innerlijke kracht moet je best wel innerlijke kracht opzoeken in je leven vanwege door dat this year is een year waar je gaat keihard werken om je financial stability in balance om te brengen. Dit gaat affecten dames van dat is 45 jaar en ouder.
Oké, dus voor de rest, het is goed. Voor de rest, het wordt een goed jaar waar je staat stevig in je schoenen. Maar voor de dames, 45 jaar en ouder, het is een moeilijke jaar waar je probeert even je financial stability in balance om te brengen. En het wordt echt een moeilijke jaar voor dames 45 jaar en ouder. Voor de rest van jullie, het is best wel een positieve jaar. Er is gewoon een jaar van jij bent op zoek naar wat het is in je leven en je gaat het best wel even vinden. En dit is best wel positief van wekens dat sommige van jullie krijgen onverwachte verrassing in je leven. Oké? Voor de mensen die is op 24, want juist jullie krijgen de raad van fortune en de raad van fortune. Jullie krijgen de raad van fortune en de rechtvaardigheid. Oké? En als je bent geboren 24 april, je wordt niet goed uitgekomen van een rechtszaak. Oké? Ga je niet alle. Je komt niet goed uit van een rechtszaak. Oké? Dus als de mensen hier, die is geboren 24 maart, de rechtszaak, het gaat niet goed uitkomen voor jullie. Voor de mensen die 25 maart is geboren, ja. Voor de mensen die 26 maart, ja. Voor de mensen die 27 maart, ja, want een eind komt omdat je ziet de innerlijke kracht en je ziet de situatie dat is gespeeld. Voor de mensen die is op 28 maart geboren met justice, ja. Je gaat best wel uitkomen in een nieuwe start en een nieuw beginning. Voor de mensen die is 29 maart is ook ja, van wekens doordat jij een situatie komt tot een eind. Dus misschien heb je niet de zaak gewonnen, maar de situatie is tot een eind gekomen. En voor de mensen die is op 30 maart geboren, je zoekt op innerlijke kracht om met deze rechtszaak of oneerlijke situatie te oplossen. Okay? Dus vandaar. Nou, we gebruiken de energie voor jullie. En de kaart deck dat ik gebruik, het is de deck van de Akashic Records. En ik zet 3 kaarten om te lezen. En deze kaart is van de Akashic Records. Nou, deze 3 kaarten hebben mee te maken met de willow. De 2 van de forest, de willow in het omgekeer. En wat dit wil tegen jullie zeggen als je kiest kaart 1 is dat it is a year of flexibility time. Oké, je moet even flexibel. Dus als je kiest kaart 1, je moet even in dit jaar even flexibel. Kaart 2, je hebt nummer 19. 1 en 19 is 10. De energy vibration van de jaar is 10. Dus je krijgt best wel geluk in dit jaar. En als je krijgt Sangha. Als je krijgt kaart 8 van roses in de omgekeer, dat betekent dat pas op wat is hier. De vriendschappen, communicatie, vriendschap is in de omgekeer. Van wat voor reden in dit jaar krijg je conflicten met anderen. Dames en heren, ik wens jullie een zeer, zeer fijne jaar. Toekomstdienst. Namaste. Tot de volgende keer.